voor de mensen thuis. Wie zien wij? Ik ben Pip. En ik ben Ruud. Pip en Ruud, wat doen jullie? Wij zingen en wij spelen gitaar. Dus, en wij maken hele leuke muziek, vinden we zelf. Maar dan zijn we zeg maar de Engelstalige Nick en Simon. Maar wij brengen wat meer easy listening muziek, zeg maar. Het is toch een ander soort genre, zeg maar. Daarbij moet ik denken aan? Nou ja, vergelijkingen met Jack Johnson, John Mayer. Gewoon hele relaxte muziek waar je lekker bij achterover kan leunen. Alleen de eerste single die we zelf hebben, die is wat vrolijker. Want jullie allereerste single was voor mij een redelijke catchy single in een blikje, of niet? Ja, dat klopt. Dat heb je helemaal goed. Ja. En dat nummer heet Bringing It Down. En die gaan we vandaag ook spelen hier. Dus het is helemaal te gek. De grote wens van Pip en Ruud? Bekend worden in Nederland. Heel bekend. En misschien wel verder daarbuiten. Je weet het nooit. Wie van jullie twee maakt de liedjes dan? We maken ze samen. Ruud componeert en ik schrijf. En, ja. En dan hopen we tot een heel goed product te komen. Nou, ik volg het conservatorium in Alkmaar. Ik ben elke dag dus met muziek bezig. En ik geef één dag in de week les op een middelbare school. Geef ik muziekles. Dus dat is mijn week een beetje. En in het weekend natuurlijk optreden. Dus, En ik werk in de kinderopvang part-time. Dus veel muziek maken met kinderen en veel sportactiviteiten. Want ik ben ook sportief aangelegd, zeg maar. Vind ik leuk. Dus dat doe ik er nog naast. Wij zijn bij Live for You op tv geweest, bij Carlo en Irene, in de battle. En daar waren we door. En die battle die loopt nog steeds. Dus je kan nog steeds stemmen op ons. Dus ik zou zeggen, kijkers, doe dat dan ook. Als mensen inderdaad willen stemmen, waar kunnen ze dat terecht? Ik denk op de website van Live for You. Maar het duurt nog even voordat je kan stemmen. Maar allemaal stemmen op Pip en Ruud natuurlijk. Inderdaad. En voor meer informatie kunnen ze terecht natuurlijk op jullie eigen site. En dat is? www.pipenruud.nl